Hoi, vandaag heb ik voor jullie een mooie make-up look. Geïnspireerd op mijn truitje, handig voor een romantische date, maar toch een beetje herfstig. En ik neem snel een lipstickje mee in de Lily van Willemijn, want je moet hem wel bijwerken. Dit is het truitje van Vanilla, daarop heb ik hem geïnspireerd. Een mooie bruine look met wat roze tinten her en der en kijk mee hoe ik hem heb gemaakt. Ik begin met de primer van Smashbox. Deze is hydraterend en heel handig voor een droge huid. Daarna breng ik mijn favoriete foundation aan, de NARS Sheer Glow in de kleur Mont Blanc. En die combineer ik altijd met mijn Catrice Camouflage Concealer. En ik gebruik natuurlijk om alles even af te poederen een Transparent Finishing Powder. Deze is van Ethos, heel handig voor de T-zone. Mijn wenkbrauwen heb ik bijgetekend met het MAC Deep Dark Brunette wenkbrauwpotlood. Ik zet eigenlijk alleen maar de hoekjes van mijn wenkbrauw aan, want verder zijn mijn wenkbrauwen vrij vol. En het past het beste bij deze lichte haarkleur. Ik begin met een Smashbox primer voor de oogleden. Doe het zowel op het oog als onder het oog. En dan pak ik het Meet Matte palette erbij en ik gebruik de persiekleurige Matsing. Ik breng hem aan met een blendingkwast in mijn arcadeboog. En ja, dit gaat nog even een tijdje zo door. Want je moet het goed en zacht zien te blenden natuurlijk. En ik pak ondertussen ook deze matte roze kleur van Inglot erbij. Die doe ik ook in mijn arcadeboog en daarmee krijgt het wat meer een roze ondertoon. Die vind ik net iets mooier bij mijn outfit. En zoals je ziet blend ik het nog even goed eroverheen. En met een schone blendingkwast, deze de E40 van Sigma, maak ik het mooi zacht. Dan pak ik de witte matte kleur Matte Malloy met een schuine kwast van Sigma. En die breng ik aan onder mijn wenkbrauwbot. Ja, en tik hem even af, want hij is vrij poederig. En hij is ook vrij licht zoals je ziet. Je hebt in één keer een hele lichte streep onder je wenkbrauw. Dat licht het mooi op, maar ik blend hem daarom nog wel eventjes extra met deze schone kwast. Pak ik de lichtbruine kleur Matte Rosen met een platte kwast. Deze is van MAC trouwens. En die tik ik een beetje af. En die breng ik aan op mijn oogleden. Ik doe dat vaak deppend om de kleur een beetje op te bouwen zoals je ziet. En dit duurt best lang. Je pakt weer wat kleur vanuit het palet en die gaat weer verder. Hier pak ik met een blendingkwast weer Matte Rosen. Maar ook met Zing en Rapapa Rapapa. Ook de roze kleur van Inglot. En die meng ik met z'n drieën eigenlijk samen tot één geheel in de arcadeboog. Dan pak ik daarna dus Matte Garcia, dat is een wat donkere bruine kleur met een blendingkwast. En hiermee zet ik eigenlijk het buitenste ooghoek aan. Dus voor een deel doe ik het in de arcadeboog zoals je ziet en op het ooglid. En ik maak een ronde beweging, eigenlijk een C-vorm als je het zo ziet. En natuurlijk met de schone blendingkwast blend ik dit weer gewoon netjes bij de andere kleuren. Dan met deze donkerbruine kleur, met Wood als ik het goed heb, zet ik met een dunne eyelinerkwast de onderkant van mijn oog sterk aan. Ik doe het bijna tot aan de binnenste ooghoek en ik laat een klein beetje ruimte voor de highlighter. Met deze blendingkwast pak ik dus weer een beetje Matte Zing en ik duw hem wat plat zodat ik makkelijk onder mijn oog kan blenden. Dus ik blend hier met Wood uit met Matte Zing op deze manier en het staat gewoon net wat zachter. De hele look is volledig mat, maar ik wil graag een beetje een glanzende highlighter in de binnenste ooghoek. En die breng ik aan met deze mooie gouden van Inglot. Dan heeft hij net wat meer licht en ja, het staat gewoon net wat mooier. Tresje doe ik op mijn Cupidoboog trouwens. Dit is de Cupidoboog. En daarna ga ik aan de slag met mijn bruine oogpotlood van Essence. Dit is de kleur Hot Chocolate. En die breng ik aan op de waterlijn tot helemaal in de binnenste ooghoek. En ook zie je, dan ga ik zo langzaam een beetje omhoog. Ik ga nog net niet tijdlijnen, want dat doe ik hier pas. Maar het geeft net wat meer sexy uitstraling, doen de VS'en, Angels ook altijd. En dan ga ik verder met mascara, mijn geliefde Chanel mascara. Maar helaas, pindakaas voor oplettende kijker, ik heb wat fallout, dat hou je toch vaak met matte kleuren. Dus die heb ik nog even een beetje bijgeschaafd en nu ga ik verder met de blush. Dit is de MAC MSF Seen to be Seen en ik gebruik alleen het middelste gedeelte, anders wordt het te donker. Ik breng het aan met een hele oude stippling brush die ik nog steeds heel fijn vind en van Willemijn heb gehad. Ik maak het af met MAC Please Me, echt een van mijn favoriete lipsticks. En die breng ik aan op mijn kale lippen en dan is de look eigenlijk klaar.